Wat vind je van water? Water, daar ben ik echt dol op. Want daar kan je in spelen. Met je vriendinnen. En ook nog heel veel spetteren. Ben je dan helemaal niet bang voor water? Nee, toen ik klein was wel, maar nu niet meer. Deze famkes uit Burgum kunnen al aardig zwemmen. Maar dat geldt net voor alle bern uit het AZC in het dorp. Minder dan zo'n procent van de asielziekersbern kan in Burgum zwemles volgen. De aanwas is eigenlijk nog heel erg groot. Zowel van Nederlandse band als wel bij het AZC, wij in Burgum. Maar wat wij proberen vanuit het AZC en ook vanuit het zwembad is kinderen zoveel te informeren over zwemveiligheid. We hebben een nieuwsbrief, we geven trainingen en zodra er plaats is of zo, dan kunnen we ook gelijk kinderen plaatsen. Extra lessen hebben wij ingepland om die wachtlijst wel lichter te krijgen. Wij proberen zo efficiënt mogelijk met onze lessen om te gaan. En tot nota levert dat wel wat op. Een alternatief voor zwemlessen is het programma van Swim to Play. Op een badelijke wijze komen bern samen mooi wetter in contact. Ze kunnen leren wat ze moeten doen als ze in het water komen. Sommige kinderen hebben soms ook wel een beetje angst voor het water. Nou, daar leren ze dan ook mee omgaan. Ik vind het prachtig om te zien dat kinderen zo een beetje leren dat het water niet eng hoeft te zijn. En dat stel ze vallen erin, dan weten ze ook wat ze moeten doen. En waarom is dat dan wel mogelijk in steven van een zwemles? Dat is onderskwaltierd. Dus dat is eigenlijk ideaal. De kinderjuffen kennen mij en de meesters en de ouders zijn daar wel heel hielpen voor. Dus die komen ook gewoon mee. Is dat een soort van tussenoplossing? Zo'n je jou zien dat er meer zwemlessen beschikbaar binnen voor alle bern? Ja, en ik wil wel een beetje nee, want we hebben nog heel veel orendoelgroepen die wij ook heel graag faciliteren willen. Ja, en dat het ene meer wordt, wordt het oren minder en vice versa.